Naast mij staat Mees van Rijswijk, dichter en spoken words person. Mees, dankjewel dat je hier kan zijn. Wil je jezelf nog even een keer voorstellen? Ja, ik ben Mees. Ik kom uit Leeuwarden. Ik ben woordkunstenaar of inderdaad dichter of spoken word artiest, hoe je het maar wil noemen. Mm-hmm. Ja, en ik hou me bezig met zacht activisme. Dus ik vertel eigenlijk over mijn eigen ervaringen en dan laat ik het aan een ander wat hij daarmee wil doen eigenlijk. Dat is mijn ding. En dat heet zacht activisme, want wat is dan hard activisme in spoken words? Nou, in spoken word is dat eigenlijk vooral de toon die anders is en ook hoe je het onderwerp beschrijft. Dus in plaats van heel meta van dit is het probleem, beschrijf ik het eigenlijk, dit maak ik mee en het probleem kan iemand anders daar dan zelf uitmaken in plaats van dat ik het omschrijf. Want ik denk dat je dan dichter bij iemand kan komen als je het bij jezelf. Oké, mooi. En hoe lang doe je dit al? Hoe lang ben je al dichter spoken words person? Sinds 2018 serieus wel. En daarvoor was ik altijd al wel bezig met schrijven, maar nog niet echt spoken word en optreden en zo. Oké. Het klopt wel dat jij 10 jaar geleden ook een gedicht hebt voorgedragen, ja. Toch? Ja, en daar ben ik dan wel benieuwd naar, want dat was je allereerste gedicht. Ja. Wat is er in jouw mening veranderd toen? En eigenlijk dan met de insteek van nu, 10 jaar later? Toen was het gewoon op de begraafplaats in Harderwijk, waar mijn ouders wonen. En ik was 13 en ik had gewoon een gedicht gemaakt. En ik weet. Uit het hart? Ja, eigenlijk wel. En ook over het herinneren en zo. En in het algemeen ging het heel erg. En nu gaat het meer over mijn eigen link daarnaar, naar het herinneren van queer mensen ook specifiek. En toen was het gewoon herinneren van oorlogsslachtoffers en ook vet belangrijk, maar ja, nu is het wat dichter bij mij en wat specifieker. Dus dat is denk ik wel het grootste verschil. Oké. Want jij gaat zo meteen spreken op het podium ook. Als jij jouw boodschap zou moeten samenvatten in een harde kern, wat is jouw boodschap die je gaat overbrengen? Ik denk dat wij als queer mensen niet vergeten waar we vandaan komen. Dat het wel samenvat. Heel mooi. Mees, mijn laatste vraag aan jou. Hoe denk jij dat wij zulke dagen zoals dit, als de dodenherdenking, interessant kunnen blijven houden voor de jongere generatie? Dus eigenlijk onze leeftijd en nog jonger. Ik denk dat we vooral de connectie met het nu moeten opzoeken. Dus wat er vroeger gebeurde in Nederland, gebeurt nu nog steeds in Oekraïne natuurlijk. Maar ook in andere landen die misschien wat verder weg zijn, maar waar de situatie net zo erg is eigenlijk als toen. Ja. En als we mensen daar wat bewuster van maken, dan heb je denk ik al snel de link naar vroeger. En dat het hier, dat leeft ook een beetje in de stad. Dus dan kan je heel veel die link maken met waar jij vandaan komt en wat er nu gebeurt in andere delen van de wereld. Ja, dus dan is dodenherdenking niet alleen per se voor de Tweede Wereldoorlog, maar jij zou het dan ook breder aanpakken door alle oorlogen die dus ook nu spelen eraan. Om daarmee aan te herdenken, zoals in Oekraïne of in Syrië, et cetera, et cetera. Ja, ik denk dat wel in ieder geval de ingang is van het relevant houden nu voor jonge mensen die er nog nooit van hebben gehoord. Is dat denk ik wel hoe je daarmee kan beginnen met dat aansnijden. Ja, ik ben het eigenlijk ook wel toevallig heel erg mee eens. Nou, volgens mij schelen wij niet veel van leeftijd, dus mooi dat we op één lijn daarvan liggen. Ja. Mees, dankjewel. Ik wens je heel veel succes en veel plezier bij het voordragen van je gedicht of spoken word. Welk ga je doen? Het is een mix. Een mix. Nou, we gaan allemaal luisteren. We zijn heel erg benieuwd en good luck. Dankjewel. Spreken is zilver, zwijgen is goud. Een uitspraak die, zoals we inmiddels weten, lang niet altijd geldt. Dichter, spoken word artiest en woordkunstenaar Mees Rijswijk weet dit op nog maar 23-jarige leeftijd al heel goed. Toch, of misschien wel juist daardoor, weet hen hun woorden om te zetten in poëtische uitingen van hun gedachtegangen. En weet hen hiermee juist door te spreken de kern van de stilte te raken. Er zit geen roze in de regenboog. Wel rood voor de hartjes die we elkaar sturen op WhatsApp. Voor ons bloed wat niemand wil hebben. Wat niet zegt over hoe graag we willen redden, maar alles over angst voor het onbekende. En oranje, want wat kan je trots zijn op het landje waar iedereen zichzelf mag zijn en iedereen gelijk is, behalve in de trein. Behalve dat zij misschien net iets gelijker zijn dan wij. En het is logisch dat er geel in zit, want als de bladzijdes waar onze verhalen op staan
altijd achterblijven in de boekenkast, zodat de zon ze niet kan verkleuren, dan moeten wij wel gele lippen, gele ogen, gele moedervlekken hebben om te verklaren waarom ze altijd zo staren als we hand in hand een ijsje halen. Groen, natuurlijk, omdat we niets doen wat onnatuurlijk is. Wij drinken dezelfde biologische thee als zij. Ze maken dan geen romantische comedies over ons, maar wel natuurdocumentaires. We zien stukjes van onszelf in de flamingo's, in de pinguïns, in de leeuwen, in de zeepaarden en de lieve heersbeestjes. Het blauw hadden ze van mij weg mogen laten, maar vooruit. Onze onaangetaste huid is geen goede televisie. Ze willen het verdriet zien, dus zoomen we in op blauwe plekken. En dan is er indigo, want waarin je ook gelooft, het gaat altijd over houden van elkaar. En alles wat we niet kunnen verklaren, noemen we God. En dan violet. Van de bloemen die we aan elkaar rijgen tot het kransen zijn. Zodat we ze neer kunnen leggen onder de namen van de mensen voor wie het te laat is. Roze ontbreekt en ik denk dat ik weet waarom. Want je kunt een driehoek nog zo hard op een boog willen laten lijken. Zo hard slijpen om de randjes minder scherp te krijgen. Maar sommige punten zijn bedoeld om te blijven prikken waar het pijn doet. Daar ben je alleen veilig voor door ze niet weg te stoppen. Door ze altijd met je mee te dragen en te leren over hun afdrukken. Door je hand over je hart te leggen en hardop te zeggen, opdat we nooit vergeten.